Sneu 16 maart wie de Dij van de Bonifatius lopen. 's Morgens begon het met de tweede editie van de Bonifatius wandeltocht. Deze tocht oer 32, 22 en 10 kilometer hier weer een prutte deelnemers en daarmee wie het een mooie tocht. Bij deze 12e editie wienden in de voorinschrijving maar liefst 600 deelnemers en weer vooral al een groot succes. De hele marathon, de 10 kilometer en de 5 kilometer waren erom. Uitslagen vind je op de website www.rtvnof.nl. En vanzelfs wie er ook de kidsrun. Zoals jaarlijks wie de opbrengst voor de Clowns for Care. Maar liefst 900 euro kon de clowns bijschroven op hun bankrekening. En daarvoor hun grote dank voor alle band die rond hadden. En het houdt mij niet op. Keurig. Ja, oké, we gaan. Ja!